ook met René het er uitgebreid over gehad en vaak ook met jullie samen. Het cadeautje, voorzichtig uitpakken en je weet niet wat je overkomt. Nee, ja, dat blijft heel bijzonder. Ik bedoel, ja, wat je zegt, we zijn hem heel voorzichtig aan het uitpakken. En tot nu toe vinden we het een prachtig cadeau. Ja, volop genieten. En ik bedoel, het is nu natuurlijk sowieso druk in de zomerperiode. En je komt op heel veel kermissen en pleinen. En ja, geweldig om te zien hoe iedereen reageert op het liedje. En dit is een liedje ja, wat natuurlijk uit een geintje is ontstaan. En als je zo ziet wat ermee gebeurt en in zo'n rap tempo. Ik bedoel, de clip, dat zal René misschien wel verteld hebben. Binnen 6 weken meer dan 1 miljoen views. Het is gewoon bizar. En ja, allemaal leuke dingen. Ik bedoel... ja, wat moet je zeggen? Als artiest zijn, dan moet je gewoon heel blij zijn met alle aandacht die je krijgt. En op dit moment staan we volop in de spotlights. Iedereen zingt het liedje mee en iedereen vraagt erom. En ja, daar moet je heel blij mee zijn. Hoeveel kilo is er sinds Turkije bijgekomen? Nou, sinds Turkije valt nog wel mee hoor. Ik denk dat het 1 kilo zal zijn. Maar ja, in de loop van de afgelopen paar jaar. Ik heb ooit eens een keer een weddenschapje met jullie gehad. En toen ben ik een 6,5 kilo afgevallen in een hele korte tijd. En ik denk dat er inmiddels 8 weer bij aan zitten. Dus het blijft een yo-yo effect. Maar ja, goed, ieder pondje gaat door het mondje. Sef Eckel blijft die Burgondier. Ik blijf een Burgondier, ja. Ik ben een echte levensgenieter en ik hou van mijn drankje en ik hou van lekker eten. Maar ik zit wel weer op een punt dat ik zeg van, joh, er moet wel weer wat af, zeg maar. Maar wacht even, dat kan niet met deze hit nu in de handen. Op dit moment niet. Ik heb alle tijd. Ik ga ook niet zeggen wanneer ik ga beginnen. Dus nee, ja, goed, weet je. Het is net hoe je zelf in je vel zit. En ik heb er gewoon ook eenmaal aanleg voor. En daar heb ik het met René ook wel eens over gehad. Wat dat betreft is het lied echt op ons lijf geschreven. En ja, op dit moment mag het en kan het. Maar ja, goed, weet je. Je gezondheid staat natuurlijk op een heel hoog punt. En daar moet je aan denken. En ik vind het helemaal niet erg om een buikje te hebben. Maar daar moet het wel bij blijven.